Buongiorno, come stai? Mi chiamo Maurice. In het Italiaans, ik ben Maurice, goedemiddag. En ik rij vandaag met een Ferrari V12. Want een tijd geleden heb ik op LinkedIn een poll uitgezet met de vraag: welke auto willen jullie dat ik review, met een aantal opties. En daar kwam als nummer 1 uit een Ferrari V12. Vandaag ga ik jullie alles vertellen over deze auto. En of dit inderdaad die ultieme Playboy GT is die je wil, of gewoon een showboat. En ik ga dat alles vertellen, gekleed als een Italiaan. Laten we beginnen. Oké, Ferrari 599 met een 6 liter V12. Wat een droom, wat een auto, want wat is er beter dan een Ferrari en dan ook nog met een V12. In dit geval over die motor. Een 6 liter 12 cilinder met 620 pk en 600 Nm koppel. En dat is dezelfde motor als destijds geleverd is in de legendarische Ferrari Enzo. Ja, bij een Ferrari draait het natuurlijk allemaal ook om het geluid van de motor. En dat laat ik jullie nu even horen. Een hoop mensen denken dat het bij een Ferrari vooral gaat over design en ontwerp. En dat is natuurlijk wel zo, en zeker ook wel in de laatste jaren. Alleen bij Ferrari ging de magie eigenlijk altijd om de motoren en de aandrijflijnen. Ferrari staat natuurlijk bekend om zijn fenomenale motoren, zowel technisch als qua geluid, als qua vermogen. En ja, met natuurlijk ook een enorme racehistorie. Dan met betrekking tot de versnellingsbak. Er zit een 6-speed flappy pedal bak in. Wat eigenlijk gewoon een mechanische versnellingsbak is. Met een hydraulische shifter erop. En dat kennen we natuurlijk wel vanuit onder andere ook de BMW E46 M3. De BMW heette dat destijds SMG. En destijds had ik er een hekel aan die mechanische bakken met hydraulische shifters met een enkele koppeling. Daarna kwam natuurlijk het hele dubbel koppeling verhaal, dual clutch. Alleen nu, terugkijkend en met deze auto's rijdend, vind ik juist dat mechanische gevoel van zo'n single clutch gearbox met flappy pedals juist heel erg gaaf. Je voelt het mechanische echt gebeuren. Ik schakel terug en je voelt echt even dat hij schakelt. En ik hoop dat jullie het kunnen horen. Ik trek nou even door en dan schakel ik. En dan voel je echt even dat hij, ja, waar ik in een vorige video zei dat die Lexus zo soepel was daarin, is dat bij zo'n auto natuurlijk ook waar. En bij een auto als een Lexus, dat moet natuurlijk comfortabel zijn. Alleen als je echt een sportauto rijdt, of een supercar zoals dit, dan heeft juist die mechanische beleving ook wel toegevoegde waarde, vind ik. Wat ook wel interessant is om te vertellen is dat de eigenaar van deze auto aangeeft dat het standaard onderstel veel te zacht was. Met veel bodyroll, de neiging tot onderstuur als je wat meer op de limiet rijdt. Dus de eigenaar heeft een instelbare kW-set geïnstalleerd op deze auto. Dus daarmee kan ik niet heel goed vertellen hoe de auto standaard is, maar daarmee kunnen we de eigenaar goed vertrouwen.
Dat is iemand met heel veel ervaring met vele auto's en ook op het circuit. Onder andere Spa, Nürburgring. En ik moet zeggen dat de auto voelt met dit onderstel heel interessant aan. Want het is een hele mooie combinatie tussen een Ferrari die eruit ziet als een GT. En tegelijkertijd een enorm waanzinnige gewichtsverdeling heeft. Namelijk 52% achter en 48% voor. Dus daarmee bijna neutraal is. Ja, en dat gecombineerd met dit fenomenale onderstel. Nou, moet ik zeggen dat de auto enorm stabiel en goed aanvoelt. En ook niet heel erg intimiderend of zo. Ik bedoel, je voelt je gewoon heel goed in controle. De auto is heel precies. Ja, eigenlijk geen bodyroll. En absoluut geen neiging tot onderstuur. Ik heb ontzettend veel grip op de neus. De auto heeft een aantal settings op het stuur. Je kunt de auto onder andere instellen op regen, sport, race of alle systemen uit. En dat verandert vooral het karakter van de traction control. En volgens mij ook het onderstel. Volgens mij had hij origineel een actief onderstel. Of origineel fabriek af bedoel ik dan. Maar dat werkt bij deze auto niet. Dus het is vooral hoeveel traction control heb je. Hoeveel helpt hij je als het bijna fout gaat. Dan met betrekking tot de remmen, want die heb je natuurlijk ook wel nodig. Als je 600 pk hebt en 620 Nm koppel. Voor 398 mm carbon schijven 6 pots. Achter wat kleinere schijven, ook carbon, met 4 pots remblauw. En dat remt fenomenaal. Zeker met deze budgetblokken op de auto. Dan vallen je de lenzen vanuit de ogen, zeggen we dan. Ja, het interieur is natuurlijk zoals het een supercar betaamt. Hè? Ik bedoel, prachtig Italiaans leer. Prachtige kleurencombinaties, carbon details. Tellercombinatie van analoge tellers met een display aan de linkerkant. Waar je verschillende informatie op kan zetten, zoals beter een nieuwe auto. Maar toch, bij een Ferrari voelt dat gewoon net een beetje specialer en unieker aan. En dat is misschien ook wel omdat de Italianen natuurlijk zo ontzettend goed zijn in design. En ondanks dat het bij een Ferrari in eerste instantie niet alleen om het design gaat, zoals ik aangaf, maar ook om die technische perfectie van de Italiaanse racemotoren die er eigenlijk in liggen, maakt het wel een heel speciaal gevoel als je kijkt naar hoe het interieur is en hoe het voelt. Dat doen ze gewoon ontzettend goed. Maar het is ook gewoon de hele magie van zo'n Ferrari. Het is emotie wat je koopt. Het is een gevoel. Geen auto klinkt zoals een Ferrari. Geen auto voelt zoals een Ferrari. Het is het geluid. Het is de geur van dat typische Italiaanse leer. Het is het speciale gevoel van het interieur. Prachtige ontwerp. Het is de hele combinatie. Het is gewoon een ontzettend unieke beleving. En je voelt je ook gewoon echt speciaal in deze auto. Los van het feit dat mensen naar je kijken. Het is gewoon de beleving van het rijden van een Ferrari. Dat ongelooflijk uniek is. En mooi. Het is een goede dag vandaag. Tja, hoe deze auto samen te vatten. Ik had verwacht dat het wel een beetje een teleurstelling zou zijn. Want meestal zijn deze auto's heel erg zacht afgeveerd.
En hij zit in potentie vaak heel erg goed. Ook deze auto met de eerste Ferrari een aluminium chassis. Alleen de eigenaar heeft deze auto geperfectioneerd door het onderstel zo aan te passen dat je het maximale uit de auto haalt. Want gecombineerd met de V12 en dat hele strakke onderstel is dit niet een auto die alleen een fantastische GT is, maar ook een fantastische sportauto welke je zelf op het circuit zou kunnen rijden. Nou, ik hoop dat jullie hebben kunnen genieten van deze video. Ik althans wel. En ik kijk uit naar de volgende. Tot ziens! Verbruikt echter ook een beetje benzine. Nou, ik heb nu een aantal van dit soort autoreviews gemaakt voor jullie. Mochten jullie er nou meer willen zien in de toekomst, en die mogelijkheid is er wellicht zeker, like dan deze video, want dan weet ik ook of jullie het leuk vinden en dan kan ik zeker gaan kijken of er in de toekomst nog meer mogelijk is. Ik kijk er in ieder geval naar uit, dus laat het me weten, like de video. Dankjewel.